Een moa's brachtje in het park, remmen, taboeter slaan, naar je theesmaakjes proberen als polstok springen. Van Ben van het Karmel Lyceum wie het joet een orenlesdij als gewoon. We moesten voor elk onderwerp, zeg maar, moest je een opdracht tekenen. Dus het mooiste moment van de dag, een plek waar je even tot rust kon komen, een detail dat je normaal misschien niet gelijk ziet. En iets wat beweegt en groeit. En hier hebben we iets dat groeit, de buik van mevrouw de Beer, want die is zwanger en die groeit. Wij hadden Friluftslief buitendag, boetendij, organiseren. Friluftslief is een Noorse levensfilosofie wat buitenleven betekent. Dus we zijn telefoons in de klus en erop uit. Goed vast, go! Maar hoe bevalt nou zo'n telefoonvrije dij? Ja, ik heb wel de hele tijd een beetje het gevoel van waar is hij nou, maar ik mis hem eigenlijk niet, nee. Nee, die zit gewoon op inclusiesquallen. Het is heel fijn. Ze rekken ze net op all-out, dus het is heel goed. Ja. Nee, want ons is altijd de neiging om even die mobiel te pakken, maar dat has nou net. Dus dat is wel heel fijn, want dan ben je echt bezig met de natuur en alles eromheen. Die band die skoppen er het heel bot zien aan. Nou is het wel wend, want op squallen broeken ze mek net. Maar ja, de sjugst eigenlijk wel tussendoor dat het zwaar gaat van een stukje verbinding. Ze praat met elkaar en ja, het is volle gezelliger. De eerste Friluftsliefdij in Hudde Griep is een boppenslag en smakken dus naar volle meer. Het mooiste zou wezen dat wij meer boetenles aan gaan. Dat we die banden boeten brengen kunnen en dat ze leren van wat er om hen heen is. En libbet. Ik vind het heel goed dat bij nou boeten binnen, want meestal zitten ze alleen maar binnen. Op scholen binnen ze binnen, thuis binnen ze binnen en nu binnen ze gewoon een hele dag boeten. Go, ja! Ben je er zelf even nog in geweest? Ik had er zelf ook al even nog in geweest. Het klinkt als een uitdaging, maar ik zei direct ook, ik kan een heel mooi wit shirt doen, dat wil ik eigenlijk ook wel zo horen. Maar ja, nou, soort kinders toe steden in, dan ben je wel aan kleren, dan moet het worden. Nou, ik ben benieuwd. Wat ik geef ervoor. Ja! Hier.